Sinds de start in 2004 draait dit bedrijf al volledig in de cloud. Door middel van hun software helpen ze bedrijven hun producten te verbeteren. AlixQI maakt kwaliteitsmanagement software voor productiebedrijven, voor fabrieken, waarmee zij eigenlijk alles met betrekking tot kwaliteit regelen. Of dat nou het vastleggen van allerlei kwaliteitsdata, dus daadwerkelijk het meten van voldoet dit product aan bepaalde eisen, als alle processen die daar omheen zitten, de documentatie van de kwaliteitsprocessen zitten allemaal in één oplossing voor kwaliteitsbeheer. En wij doen dat voor allerlei soorten productiebedrijven, variërend van plastics, chemicals, voedselproductie, textiel enzovoorts. Kwaliteitsmanagement is eigenlijk steeds meer onderdeel geworden van het core-proces van veel productiebedrijven. Dus waar dat vroeger eigenlijk alleen maar aan het eind van de keten gebeurde, wat geproduceerd werd, werd gecontroleerd, zie je nu eigenlijk dat volledig door het hele productieproces heen steeds wordt gekeken naar allerlei kwaliteitsattributen, zodat ze ook veel tijdiger kunnen gaan bijstellen. Heel vaak kun je tijdens de productie al zien of bijvoorbeeld de temperatuur van een productieproces afwijkt, of een machine iets minder exact iets aan het snijden is bijvoorbeeld. En daardoor kun je veel eerder gaan ingrijpen. Betekent ook dat steeds meer mensen in de fabriek met kwaliteitsmanagement bezig zijn. Dus of dat nou iemand op de fabrieksvloer is of iemand die in het laboratorium aan het checken is of aan alle eisen voldaan wordt of zelfs iemand binnen marketing. Iedereen in de hele organisatie heeft iets met kwaliteitsmanagement te maken. Dat is ook een van de innovaties die wij hebben doorgevoerd. Bijvoorbeeld niks met de software zelf te maken, maar met ons licentiemodel. Wij zijn onze software gaan verkopen voor de hele fabriek, niet meer per gebruiker. Uiteindelijk met als doel om zoveel mogelijk mensen juist bij dat kwaliteitsmanagement te betrekken. Gebruikersgemak is daar echt super belangrijk bij. Dus dat het niet alleen makkelijk op verschillende devices te gebruiken is, maar dat het ook relatief simpel is. Zodat ook mensen die gewoon ergens achter een machine staan, snappen wat ze ermee moeten en zo'n ding eenvoudig kunnen bedienen. Oerlemans Plastics is een onderdeel van de Oerlemans Packaging Groep. We zijn hier in Giesen. In Giesen maken wij broodzakjes, we maken diepvriesverpakkingen, we maken potgrondverpakkingen. We bedrukken ze in allerhande kleuren en stijlen. Eigenlijk te veel om op te noemen. We hadden een softwaresysteem waarin de mensen door verschillende pagina's moesten scrollen om hun data vast te leggen. Met dit nieuwe softwaresysteem is het een stuk makkelijker geworden. We hebben een tablet. Het is voor de jongens een stuk makkelijker. Ze zijn mobieler met de tablet. En met één druk op het touchscreen ligt de data vast. Wij leggen data vast van omstellen. De machinestilstanden leggen we vast. We leggen pauzes vast. We leggen de roldata vast. Dus is een rol goed? Hoeveel meter zit erop? Hoe zwaar is hij? En de productietijden. Op het moment dat er misstanden zijn, kunnen de jongens met de tablet een bericht sturen naar hun voorman. Dus die is per direct te waarschuwen. Die is per direct op te roepen. Ze kunnen foto's maken om ongeregeldheden vast te leggen. Die kunnen ze in een bericht meesturen. We kunnen direct contact leggen met onze technische dienst bij storingen. De voordelen zijn uiteindelijk een hoop tijdswinst en dus kostenbesparing. Onze steltijden zijn omlaag gegaan. Productietijden zijn korter geworden en de kwaliteit is een stukje hoger komen te liggen. En daar zijn we heel blij mee. Dus wij doen heel vaak bijvoorbeeld een pilot met een klant, waarbij we een aantal van die productieprocessen samen met hun automatiseren. En dat is tegelijkertijd een soort trainingsprogramma. Aan het eind daarvan zijn ze in principe in staat om de rest van de productieprocessen zelf allemaal te automatiseren. Dus begin doen wij het eerste met hen samen. En daarna zijn ze steeds meer in staat om dingen zelf te doen. En alleen als ze er even niet meer uitkomen, dan kunnen ze ons eventueel weer inroepen. Voordelen zijn natuurlijk beter bewustzijn van kwaliteit in de hele organisatie. Het zit in een stuk tijdsbesparing. Dus we hebben genoeg klanten die zeggen van we kunnen uiteindelijk met hetzelfde team kunnen wij nu een grotere productie bereiken. Het gaat uiteindelijk ook om het terugdringen van afval. Dus vrij harde financiële voordelen. Hoe minder productiebatches je hebt die mislukken, hoe efficiënter je natuurlijk als fabriek aan het werken bent. En dat kan soms wel 15% schelen in de productie die niet meer verspild wordt. Nou, als de laatste heeft dat uiteraard ook allerlei milieuvoordelen. Want alles wat je niet opnieuw hoeft te produceren bespaart energie en bespaart uiteraard grondstoffen. Nelf Koopmans is een verffabrikant die levert aan de schilder, doe-het-zelver, de industrie en de marine. Met behulp van AlixQI hebben we data die toegankelijk is en makkelijk te evalueren. Hierdoor is het mogelijk om in te zoomen op dat stuk van de data die we nodig hebben om de first time right van een recept te verhogen. Ondersteund door de data kunnen we onderbouwde wijzigingen doorvoeren aan een receptuur of productieproces. En daarnaast krijgen we inzicht
in de grootte en de richting van die wijziging. Alle algemene gegevens met betrekking tot een badge zijn al vooraf ingevuld. Daarnaast is het mogelijk voor onze kwaliteitscontrole om de barcode op een recept in te scannen, wat meteen leidt tot het juiste keurisformulier dat hoort bij dat recept. Door inzet van het QMS gaat het mengen met 35% beter dan voorheen. Ik zou andere bedrijven dit systeem aanraden omdat de verbetering van de First Time Right geld en tijd bespaart. Onze toekomst zit met name in zorgen dat alle fabrieken snappen dat dit proces gaande is, dat automatisering en digitalisering onontkoombaar is. Daarnaast geldt voor ons als Nederlands bedrijf, de Nederlandse markt is in principe te klein voor ons om echt de groei te gaan doormaken die we gaan doormaken. En dat zien we inmiddels ook. Wij draaien op 6 continenten over de hele wereld. De hele wereld is uiteindelijk onze markt en die groei waarmaken en ook de verkoop in allerlei landen is uiteindelijk een van de belangrijkste dingen die wij kunnen gaan bereiken.